Ik ben hierher gekomen in de verwachting een hele uitgebreide kerststal gezien. Maar wat ik gezien, dat sleet alles. Meneer Bartholomew, Frans mag ik zeggen, hè? Wie zit hier op zo'n idee gekomen? Is dit het dat gaat met Kerstmis te maken of is dat op een andere manier een uit de hand gelopen hobby? Dit idee, ja, dat is nu weer uitgewerkt. Maar het ganse begin is met Herbegoos natuurlijk. Zie je dat idee gehad en opgezet. Maar het is gewoon een verslaving geworden door eens te vragen om het gebied te maken of door een plankje te maken, want dat kent ze dan niet. En wie zegt, het is verslavend. Dus dan geeft ze steeds meer aan doen en meer aan doen. En dan krijg je een idee dat, dat kent geen grenzen gewoon in feite. En dat is steeds gekker. Hè. Ja, want ik zie nu in de lijn in de kerststal, maar ik zie ook het Oktoberfeest en ik zie een skibaan en wat nog allerlei. Ja, we zijn eigenlijk begonnen in september, omdat het op het Oktoberfeest aan ging. En dit jaar dat Oktoberfeest was 5 jaar dan. Hè. Dus daar wouden we er ook een pleitje van maken, dat ze dat ook zelf hier ook in uitbeelden dan. Hè. En van het Oktoberfeest lopen we dadelijk over weer langzaam naar het Sinterklaasfeest. Wat we dan ook krijgen, van Sinterklaas naar de Kerstmis. En na de Kerstmis hebben we zelfs een optocht in de straat te lopen voor de carnaval. En dan blijft dat nog even staan. En dan is het wel over. Dan moeten we gaan sleten dan. Wanneer begint je aan te boeren? Laatste september zijn we begonnen. Dus laatste weekend van september. En dan zijn we bezig tot half december. En dan hopen we het gaan verdig te hebben. Of misschien een kleinigheidje nog, maar dan komen we de lumière kijken. Of familie kunt. En dan is dat altijd leuker als de klaar is. Dan samen gaat zitten en gaat drinken, gaat eten. En dan is het gewoon gezellig hè, met z'n allen. Hè. Je zegt de lui komen kijken. Wie weet de lui dit? Want voor mij wordt het nu. Ja, nu. Het gaat zich zo snel groeit. Dat is, vorig jaar was er een explosie al, zijn er al jaar voor geweest. Maar de lui vraagt zich nu al zelf, halverwege het jaar begint ze al te vragen van wanneer gaat ze beginnen? Is er het klaar? En zo gaat het spel gewoon, omdat het echt razendsnel groeit. Dat. Nu, ja, de een en de ander, je weet wie het gaat. Hè. En hier zit dus begonnen en je koos op een gegeven moment naar me aan en hebt hulp van een broer gevraagd. Wat is uw bijdrage hier in dat feest? Ik vind het gewoon voor te doen. Ja, het stuk eigenlijk te wieden aan dit. Zie je er met begozen, met hem ook aangestoken. Toen zou ik dit in kunnen plaatsen. En hier is het gewoon voor ja, met te doen, samen met ideeën opbouwen en gewoon het helemaal te realiseren hier. En wat voor materiaal gebruiken we hier allemaal? Dus piepzoom, een hoofdzak per, schroeven, ja, en eigenlijk pallets. Heel veel pallets, daar wordt er ook op gebouwd. Dat is de basis. Ja, want die zo'n muur achterrug, dat lijkt me goud te zijn. Dat is ook allemaal pallethout. Dat is een hobby van mij. En, ja, ik vind het gewoon leuk om te doen. En in feite maken ze het allemaal van pallets. Afvalhout. Daar kan ze heel leuke dingen van maken. Ja, maar ik vroeg me gaven zich dat hier zo zijn. Dat lijkt me een duur hobby. Nou, dat vult ik wel met. Dan kent ze de duur maken wie ze wil. Wat ze aanschaffen zijn natuurlijk die huisjes, zoals ze met de jaren met moest kopen dan. Maar de rest eromheen hoeft gaan, is te duur te zijn. Het is veel fantasie. Veel dingen gebruiken wat gewoon een dagelijks even weggegooid werden. Een kleur kunnen opmaken en dat is net echt. Het is gewoon, het hoeft niet duur te zijn. Je moest wel uiteraard ja, iets plaats hebben, want dit kan ze niet natuurlijk in de woonkamer doen. Maar het groeit vanzelf, het wordt alleen maar chiquer. Nou, iets plaats, dat lijkt me een beetje... Ja, dus dat toevallig, die serie die is groot genoeg en dan kan zich dat maken. Hè. Dus hebben we in de loop van de jaren heel veel plezier om die serie gehad. Gewoon feesten, maar in dit geval ook met Kerstmis kent ze hier natuurlijk dicht loslaten. Hè. Want je werkt niet alleen in de breedte, maar ook in de hoogte. Ja, dat begint daar bovenin. Dus dat heb ik ons 3 meter. Hè. En dan achter op het plafond, de punt hebben we gewoon smet gepakt. Hè. En we zijn we begonnen aan te kleiden, want dan kun je daar natuurlijk niet meer aan de bovenin. Dus de moest uit dat punt en dan geeft ze vanzelf de breedte in. Iedere dag kunt we een nieuw idee en dan kunt we een tableautje erbij. We hebben een tafereeltje nagemaakt en het groeit gewoon uit een heel groot geheel dan. Hè. Dus ik hoef niet te vragen, kan je het nog bekustigen? Nee, als ik het niet meer kan, dan vraag ik de vrouw wel. Hè. Ja, ik ga toch eens even naar het meisje, want je zag dat het met haar begonnen is. Ja, ik heb eigenlijk altijd een hekel gehad aan die huisjes. Ik heb een vriendin en die is er eigenlijk met begoos. En ik vond het vroeger altijd verschrikkelijk, maar op de een of andere manier ben ik met een
paar huisjes begoos. En met een dorpje te maken. Ja, en ik vind dat friemelwerk, dat vind ik wel leuk. En toen ben ik op een gegeven moment, ja, een jaar dat ik niet kon maken, word ik krank. En toen is hij weer gegaan. En is er zijn broer heeft er gevraagd voor hulp. En ja, zo is het eigenlijk gegroeid. En ja, het is een traditie aan het worden nu. Want je maakt niet alleen huisjes, maar ook borduurwerk. Ja, eigenlijk alles borduurwerk, de bloemjes, ja, ik haal van afvalmateriaal, van leegputjes. Ik maak van alles eigenlijk voor bezig te zijn. Van oude rubbers maak je de heggen en bessemen. Ja, de bessen ja, die gaan weer normaal weggegooid, maar ik haal daar de hurkjes uit en die maak ik bundeltjes van. En dat weer bijvoorbeeld het reet voor de oevers. En van de mandarijnen netjes maak ik de skipiste. Dus ja, het is veel fantasie gebruiken en materialen, alles kan ik lekker gebruiken. Dus kortweg gezegd, de heren zijn voor het grofwerk en heren zit voor het fijnwerk. Ja, eigenlijk een teamwerk, ja, de afwerking. Ja. Hun doen het grove werk en het meeste werk nu ook. En ik doe eigenlijk de versiering erom. Dat is nu mijn taak geworden. En waar is een elektricien? Want ik zie die nogal gaat leeg. Jel gaat stroom in, ja, maar dat doen we gewoon samen. Dat volgt zich eigenlijk gewoon zelf op. Je moet gewoon huisje voor huisje aansluiten. Daar liggen wel gigantisch veel verdeeldozen uiteraard. Onder dat denk je niet allemaal. Maar het is gewoon een opvolger. Een huisje zetten, aansluiten en volgende huisje aansluiten. En dan volgt zich dat eigenlijk zelf op. Je kunt er weinig mis gewoon. En onder het werken komen ook weer de ideeën. Ja, maar ik zie niet alleen, ik zie nog treintjes, ik zie een skilift, ja, wat nog allemaal beweegt en flikkert. Waterval. Er zitten drie watervallen in het ganse denkgebied. Dus er lopen 3 treinbanen. Een kabelbaan met skilift, loop hier rond. Allemaal ja, de kermisgebeuren, dat rijden allemaal kaarsbomen. Dus we proberen nog het rijden te houden. Dat is wel een leuke eraan. Hè. Nog nooit de zekering doorgesprongen? Ja, dat is ook gebeurd. Wie de waterval legde, nou, dan kies je natuurlijk kortsluiting. Ja, dat hebben we een half jaar, of een paar weken moeten zoeken voor dat te vangen, maar we hebben het gewoon. Dat was gestagneerd toen. Hè. 2 jaar geleden staat het. Ja, maar hebben we met vaseline wel kunnen oplossen. En als ze nu willen komen kijken, vraag je dan entree of zo? Nee, we vragen geen entree. Dus eigenlijk vorig jaar is toevallig een verjaardagfeest in Lu geweest en die gewoon een kleinigheidje verbieden liggen in het volgend jaar. En dit jaar is eigenlijk het idee ontstaan van Heurhoed en we zetten gewoon de potten neer. Geven wij een vrijwillige bijdrage, dan geven we dat, later nog geven we dat weg. En, ja, 24 jaar. Dat is zo'n leuke combinatie, ja. De kleine clowns. Dus het kindje met Christmas en het kindje met... want met Christmas zelf heb je niet zoveel, of wel? Ja, de gezelligheid wat Kerstmis uitstraalt, dat is natuurlijk uniek. Ja. Als je met de familie bijeen kunt zitten en gewoon gezellig, gewoon rijden, dat is voor ons Kerstmis. Hè. Het is niet meer wie vroeger naar de kerk gewoon nog samen, dat is het allemaal. We komen gewoon s'avonds bijeen, dan wordt samen gegeten en gedronken. En als het om is, dan dan leggen we lekker voor de televisie en daarna zetten we weer neer. Hè. En in deze sfeer samen kerstliedjes zingen. Ja, kerstliedjes, dat ik ga niet zo graag zingen, maar ik kom er vaker niet onder goed. Ik begreep dat Geert er dus ook wel bij zit met kerstmis. Ik probeer het. Net het ganshoes al. Nou, dat is het groot. Ik heb een groot hoezo, dus... Maar dat sowieso. Het is, kerst moet gewoon bijeen zijn als familie zijn. Vind ik. Dat is gewoon een belangrijk punt. Schoonste traditie moet zo groot zijn. Ik ben het helemaal met u eens. Totdat ze beginnen te proberen dat de koningen de verkeerde kleur hebben of zo. Ja, dat is niet een opkomen, dat zit gewoon. Ze zijn nog allemaal dezelfde kleur wat er moet zijn. We houden het gewoon Nederlands. Ja. Oude tradities. Ja. En we hebben nog geen klachten gehad, dus nog niemand stond demonstreren, dus het zal allemaal niet lukken. Klaus vergeten vooral niet. Dus, ja. Ja. We hebben met kerstmis zelfs een koning, een Balthazar of Vietnamese, ook zwart, dus... Ook een zwart shop erbij? Ja, hij staat neven mij, maar dat mag ik niet zeggen natuurlijk. Ja. Frans, ik vraag me af,
als ik dat hier zie, deed ze dat zo uit de blote kop of maken ze dan een ontwerp voor, een tekening of zo? Ik moet zeggen, doe het niet uit de blote kop. Ik heb in de zomer zit ik hier vaker en het s'avonds alleen of met muziek op en drink hem gehad en dan bedenk ik me gedaan. Dit jaar heeft ook een leuk ontwerp van gemaakt. Alleen dan kwam hij erbij en dan had natuurlijk ook heel veel frisse ideeën om dit allemaal te gaan maken. Dus zo is eigenlijk dat ontwerp wat we hebben, dat hebben we ook nog geweest, dat is waar gebleven. Maar de rest is eigenlijk gans veranderd. En hij is zelfs al dit jaar bezig over het volgend jaar weer het leuk zou zijn om het te maken. Dus dat wordt eerder keer vooruit gedacht voor het te maken. Alleen het klopt nooit als we klaar zijn. Dus altijd anders. Dat is groeiend inzicht dan. Ja, dat is waar. Ja. Toen gaat het spel gewoon. Dat is van tevoren een beetje hoe denken. En dan beginnen. Hè. Dus ik dacht eerst dat je van september tot februari bezig wordt. Maar je zit van februari tot april en opruimen. En je zit in de zomer, dus je zit eigenlijk gaan het jaar door ermee bezig. Ja, de beste, dat denkt ze wel aan. En je kunt dat spul ook overal tegen natuurlijk, want het is gigantisch veel. Dat zal ook overal heen moeten. Hè. Dus het ligt overal, de zolder zit vol, de kelder stond een stukje. Maar dan kunnen ze niet alles bewaren, dus we zullen ook heel veel dingen weg moeten doen natuurlijk. Maar het ganse jaar kun je kerstmis tegen de bios in de woning. Dat is gewoon van de kelder tot de zolder. Hè. Ja, want die kleine figuurtjes die allemaal, en die meuletjes wat die allemaal staat, dat zal je toch bewaren. Wie doet je dat? Als het opgeruimd wordt, ja, dan werden ze met de föhn ze zuiver geblazen en afgestubt. En dan gaan ze wel netjes de doos in. En dan werden ze gesorteerd op de zolder. Heb je een grote zolder? Ja, het is op een gegeven moment krijg je een beetje feeling ervoor wie alles moet staan. Het staat wel goed voor je. Ja, het staat wel goed vol, ja. Ja, ik vraag je toch maar aan Frans, want ik ben een hoofdschuldige die zo'n beetje. Nou, best niet bang is de kenjer hier rondspoken dat daar gaat sneuvelt. Ja, daar ben ik wel bang voor. We hebben ze ook jaren proberen aan een ketting te leggen, maar dat lukt niet. Dus we hebben ons weer een idee laten invallen dit jaar. En dat staat ervoor. En onder deze berg, dat is natuurlijk gigantisch groot, daar hebben we een ruimte. En in die ruimte willen we een iglo maken voor de kenjer. Met gewoon gans aangekleed een beetje, dat die kenjer er kunnen spelen. Dus kunnen een klein televisietje, een filmpje draait. Maar daar hebben we weer geen last van en we hoeven weer niet bang te zijn dat ze hier overal aan zitten. Ze hebben een eigen plaats voor te spelen dan. Hè. Ze moeten even kroepen, want de tunnel is hier achter. En van daaruit kunnen ze gewoon spelen. Hè. Dan kunnen niet achter ze aankroepen, want dat is te klein voor. Dus daar hebben ze ook een rust zelf ook. Hè. Geweldig, een iglo met verwarming en tv. Ik denk dat alle Eskimo's jaloers zijn op hier. Ik moet zeggen, wie zus door de kamer liep, toen zag ik daar nog veel meer decoratie. Prachtige kussens en zo gaat. Wie levert ze dat? Ja, mijn hobby is borduren, machine borduren. En ja, ik doe dan eigenlijk de tafellakens, de kussens, doe ik borduren en ook alles in een bepaalde kleur maken. Vorig jaar heb ik rood gemaakt en dit jaar werd de kleur ijsblauw. Met wit. En ja, binnen heb ik dan de kleuren zwart-wit gebruikt en dat heb ik dan ook, ben ik mee bezig. In de loop van de jaren moesten toch al een stapel kussens en tafellakens gemaakt hebben. Dan wat duist het allemaal met? Ja, er zijn genoeg Ludische bliekens maken. Die geef ze weg? Ja, toch wel. Dan weer de eens en dan weer de eens. En, ja. Ik zag in de buitenkant geen rendier of ze gaat staan, wat ik wel eens zie. Duist ze dan niet aan de voorkant? Nee, aan de voorkant doen we eigenlijk niks. Als de route 's avonds aan is, open is, dan kent ze een hoop leeg en brennen achter. Maar dat is eigenlijk ook het enige wat we doen. Zie je nog wel gelukkig bij de deur in het algemeen, maar we gaan niet aan de buitenkant. We hebben de hein vol echt aan de binnenkant. Dus die lui wat binnenkomen, ja, die moeten binnenkomen gewoon. En het is koudbloedig en binnen is het lekker warm. En dus is toch genoeg hier. Dus we houden het echt hier in het Sergebeuren. Ja, en steendenaren die weten natuurlijk van mond op mond reclame. Maar mogen de lui ook van hier komen? Van mij mag iedereen komen. Dus iedereen vrij. En dus je weet wel, de familie wordt ook over gekald. En ja, we hebben eigenlijk al lui weer weg gehad. De broer van die woont in Rotterdam. Die heeft dat gefilmd, die heeft dat al verteld. Ja, het gaat gewoon zo snel. Je kunt een meisje uit Almere, die gaat foto's maken gewoon allemaal. Het is allemaal weer weg, maar ze doen zich te leuk te doen. Dus het hoeft echt geen reclame te maken, dat wordt zelf gedaan.